Goedemiddag, praktijk de Komp. U spreekt met Lammegien. Wat kan ik voor u doen? Zo zou het wezen matte, maar in de praktijk krijgt de patiënt regelmatig een antwoordapparaat aan de telefoon. Somtijds wordt het zelfs 5 minuten voordat er antwoord joen wordt. Nevens de huisdokters is dat vaak net voor te komen. Het is de laatste jaren ongelooflijk veel drukker geworden. Er is natuurlijk een hoop verandering in de zorg geweest. Mensen bellen daarover met de huisarts. De huisarts is het eerste aanspreekpunt. Er is veel werk uit de ziekenhuizen gekomen, van de gemeentes, van de GGZ. Ze hebben ongelooflijk druk gekregen en desondanks is onze bereikbaarheid toch verbeterd. Dat het net slacht om de telefoon op het tijd aan te nemen is vervelend, maar smiet het ook gevaar op. In alle praktijken, dat is ook gewaarborgd en ook door de Consumentenbond vaak getest, is dat we voor spoed altijd binnen 30 seconden bereikbaar zijn. Dus voor alle spoedgevallen zijn we bereikbaar. Maar er komen zoveel vragen, ja, die moeten we filteren en verdelen. Het Consumentenbond vindt het onwenselijk en zwargelijk dat patiënten regelmatig te lang wachten moeten. De kans bestaat dat ze dan de spoedlijn of een ziekenhuis om hulp vregen. En die kunnen dat er net bij ha. De huisdokters binnen het er maar eens dat het beter mat, maar makkelijk is het net. Niet op korte termijn. Wat we nu merken is dat het veel drukker wordt. Dus we zullen blij zijn als we het goed bij kunnen houden. En ja, ondertussen zijn de praktijken hard bezig met nieuwe mogelijkheden. Zoals ik al vertelde, online afspraken maken. Websites om vragen te stellen. Thuisarts.nl. Om proberen toch patiënten zo goed mogelijk van dienst te zijn.